Siebrandis Waterspark is een begrip in Friesland en ook daarboeten. Het goedkoopste pretpark van Nederland wordt het ook wel neemt. Dit is een van de meest populaire taastijlen. Dit is een grote bak water met die cabines als kiezing rondvlingen. En dat kan je dus zelf beïnvloeden wat er gebeuren gaat. Dus dit is mooi het bootje wat er is, de Nautic Jet, zijn dit de populairste attracties. Ja. Simon en Rienke hebben beide gouden handjes en doen alle onderhoud zelfs. Maar ze steken direct meer dan 20 uur een week zien. Maar Simon is nu 61 en het houdt een keer op. Ik wil eigenlijk wel eens wat rustiger aan. En toen het Rinkes bij zichzelf te raden ging en die zei, ja, nou kan je toch wel wat rustiger aan. Dat kunnen we vast wel regelen, maar dan wordt al wat ouder. En als het nou straks helemaal opgehouden wordt, dan kon ik wel eens een probleem krijgen, want dan moet ik voor die vervanging zitten. Ik heb dan het geluk dat ik zo goed met mijn huid op zitten kan dat wij dat mijn plezier maar in twaalf draaien. En om daar weer in te vinden zal heel erg lastig worden natuurlijk. De Siebrandis verwacht je net dat hem voortdurend een keper meldt. Maar dat kan wel. Als ik het verkeepje, wij het verkeepje, duidelijk zijn, want het bedrijf is van u te van Rink en mij, dan moet ik serieel wezen dat ik zeg, dan is het vernoor. En dan vind ik het prachtig als het trok gaat als je brandt in speelpark, maar dat Noor en namen wordt, het zij zo. Wij kunnen voorwaarden stellen aan degene die dit keepert, van wij willen dat het op deze manier terugzetten wordt, als mij het niet heeft. Dus als die zei van het is klaar, je hem heier het bedrag en ga maar op vakantie, dan ben wij vet. Maar zolang het er geen keper is, jouwen ze vol gas. We willen in ieder geval terug in. Het is hartstikke leuk, we worden voor de mensen leuk houden. En volgend zijn maar weer er maar een hele soort plezier vast in. Haast hebben wij niet, maar op den duur stapt de familie Siebrandi eruit.